Hallo! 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 Ik ben Gaiske. En ik ben Ilse. En je moet bij de yoga challenge dan. 3, 2, 1. Stop zacht en niet meer naar dan. Maar we hebben wel les van achtergrondloed en heel lelijk acht. Want het is goed. Het is eigenlijk eindelijk weer een keer zinnig, dus meestal kun je het doen. We beginnen lekker makkelijk, maar dit is er. Ja! Pose nummer 2 is... Ja! De volgende pose is... Hoe mag ik dat tillen, maar alleen nog niet voor Oké, je bent nog een horen. Dit kan echt net. Dat is niet mogelijk. Mislukt. De volgende pose is... Zakken. Ja! Dit is de challenge, maar de volgende is... Oh nee, maar het is pak. Dat was het is pak. Dat is een goeie. Oké, ja maar! Ja maar! De volgende is... Dit kennen wij. Zo. Ja! En de volgende pose is... Maar staan het eerst zitten, jongens, zo. Ja, maar ik sta zitten. Zo. En dan op iets omheen. En dan klem Story beet. En Story een hand op groen? Nee. 3, 2, 1. Oké, dit ging goed. 3, 2, 1. Ja! Volgende pose is... En, oh! Je moet een keer ons bijkomen. Nou, de laatste, de grand finale is... Oké, ja! Ja? Ja! Ja! Nou, dat weer de beetje rare, maar... Wow, Heel leuk yoga challenge. Ik vind guys dat we het echt leuk ding hebben. En dan Yes. dagen we Jim, ik uit om deze poses te proberen en taggen ze in Instagram als het lukt. En dan zullen we Bij hem... hashtag chill yoga challenge. Oké. Vind je het net? Liken en te abonneren. En dan zullen we je hem volgende week weer. Bijna je video. Doei! Ik ben echt samen of dit een succes wordt of net?